In principe van de schilderij van de zee schrijven en dan waar de zee is een Koerans, een Koerisch Iraakse kunstenaar, beeldkunstenaar. Dat is het, eigenlijk voor iets bestolen, denk ik, maar dat schilderij gaat er niet over. Maar dit nummer is dus dat nummer. Jos? Ja, hoi ja. Goedemiddag dames en heren, wij zijn rozenrood en zilverstaak, dat is rozenrood haar, maar dat is alweer een andere fase. Ik begin met het gedicht De Hemel schreef een sprookje en dat verschijnt volgend jaar in mijn uit te komen bundel The Dance on the Grave. Nu een ultramarijne hemel mild de stad sluiert, zijn voetstap achterlaat in een nachtelijk gedicht. Vullen straten zich met het gemurmel der fonteinen en een manke turtelduif. Het woekert, hij wordt later dan verwacht als een gehaaste tred in echo's tegen de gevels ketst. Zijn kraag bedekt zijn aangezicht. Zijn handen vouwen stevig het autostuur in een haarspelbocht. Het is een uur of negen als hij tevergeefs zijn zin verzet en naastig zoekt naar dat ene woord. Een klein gebed aan haar gericht om deze kloof te dichten. Maar zijn hartdief is verdwenen naar de wachters aan de horizon, voorbij de ademtocht des levens. Ooit lachte zij zijn ogen lief en toorde zich met zijn minnespel. Er was geen zorg of teken van sluipend ziek of ongerief. De hemel schreef een sprookje. Haar koude lijf, haar dode blik krast de groef zo diep van binnen. Onvermijdelijk ziet hij haar gaan, het licht heeft haar jonge ziel omsloten. En waarin hem de tijd verdwijnt, het harde lot zijn ziel verminkt, begraaft hij in verbijstering en ongeloof de liefde van zijn leven. Het heet dan nou Magie van de Tovervogel. En dat is dus Robert met zijn mooie pak. Nou is het hier natuurlijk redelijk stil, hè, als publiek
een pluim voor het publiek dat zo aandachtig luistert. Dit gedicht heet De dichtkunst als stiltedief. Doorbreek de stilte in deze woorden. Deze façade die als een cascade de ruimte vult. Verban de harde leemte in dit stil verdriet. De waarheid verdraagt de kilte niet. Ergens stolt het hart, de stenen rollen door het hoofd. Vermorzelen ons met een streling met knokkels van een zachte hand. Mijn ogen dwalen af naar het teken aan de wand. Binnenskamers lijkt het veilig, maar de schijn sluit in geniepigheid. Open het luik naar een nieuwe morgen in dit cacophonisch niemandsland. Verbrand de lading aan prularia, de ijdelheid die niet wijken wil. Ooit zongen en stoerden wij de werkelijkheid. Het leven rijmde en repte zonder ongelijk. Het noodlot bracht een kentering, met soelaas vergeefs in herinnering. Het spel raakt uit, de troef verraadt zich, het wiel rijdt spaak in de laatste omwenteling. Ik keer de tij, dit ongerief, en draag de feiten op de huid. De dichtkunst is mijn stiltedief, mijn opmaat naar een nieuw geluid. Nou, ineens is Sunday en het is wel een leuk zonder, maar we moeten wel hard werken toch wel. Legacy Sunday van Thomas Koppelaar. Van de traan gaan we nu naar de lach. Er komt dit jaar in september een dichtbundel uit. Dat heet De 80 Kolderieken. Met het voorwoord van Jos Knoop. En dat zijn kolderieken die ik in de loop der tijd heb verzameld. Als grappen die ik bedacht heb. Je wordt schatrijk. Ik hoop het. Men kan intekenen op de lijst, dus voor wie geïnteresseerd is, die kunnen straks naar me toe komen. Ik heb hem nog niet, maar het komt nog. Concours Epiek. De paardrijder moest ruiterlijk toegeven dat het in bedwang houden van zijn hengst een nachtmerrie was. Staatsbosbeheer. De boswachter had heel veel moeite gedaan om de vogels weer terug in de nesten te werken. Ik zit verdomd in de nesten. Ja, maar je bent ook een vogel, hè? De grote presentatievogel. Schietgebed. Daar komt ook iets vogelachtig in zijn oor. Voor wie de vogeltjesdans nog kent. Na aanhoudende klachten van omwonenden over de activiteiten van schietvereniging Het Haasje, ontaarde het conflict in een ware kogeltjesdans. Opiumkit. Door veelvuldig gebruik van drogerende middelen vielen er vele buiten Westen in het Oosten. Scouting nieuwe stijl. Waar de welpen en hun akela ook ook zochten, er viel in velden en wegen niets te verkennen. En dan nog eentje om terug te komen op de Fabeltjeskrant. Deze heet dan Fabeltjesland. Het nieuws wat alle dieren aanging, bereikte ook plaatsen als Hoenderloo,
Duivendrecht, Os, Wolvenga en Koedam. Dank u. Componist Barend Pauw. En soms heel denken, Barend Pauw was van de scouting, maar de vader van deze man was helemaal weg van de scouting en daarom is zijn zoon Barend Pauw genoemd. Na het bekende, maar deze is een hele bekende van Zimbabwe. Hij is heel wat verkeerd. En zijn zoon was wel verzekerd. Thank you.